De start of finish van de Ronde van Vlaanderen, het EK voetbal, de Olympische Spelen of het WK wielrennen. Om een groot sportevenement te organiseren, betalen steden of regio's heel veel geld. De organisatie van zo'n sportwedstrijd wordt als een goede investering gezien, want het geeft een impuls aan de lokale economie. Maar is dat wel zo? Is de organisatie van een sportwedstrijd rendabel? Wat zegt de wetenschap? Wel, om te berekenen of een sportevenement een stad of regio geld opbrengt, laten die zogenaamde economische impactstudies uitvoeren. Daarin wordt berekend wat een stad of regio allemaal extra moet betalen door het evenement en wat het de overheid en haar handelaars extra opbrengt. In die eerste categorie, de uitgaven, hoort bijvoorbeeld het betalen van de rechten aan de organisator. Denk aan het Olympisch Comité of de Europese Voetbalbond. Daarnaast moet men accommodatie en beveiliging voorzien. Inkomsten komen door uitgaven die bezoekers doen, jobs die gecreëerd worden en extra belastinginkomsten. Natuurlijk in normale omstandigheden, dus zonder coronaregels en met publiek. Bij de Olympische Spelen van 2016 bijvoorbeeld kwamen er honderdduizenden mensen extra naar Rio die er een hotel boekten of op restaurant gingen. Zo'n impactstudie kan zowel voor als na het evenement en op verschillende manieren worden berekend. Maar wat uit bijna al die studies blijkt, is dat een sportevenement organiseren geld opbrengt. Voornamelijk voor de lokale economie en horeca. Maar de coronacrisis heeft er nu toch voor gezorgd dat er veel dure evenementen zijn georganiseerd zonder publiek. Dan valt er toch weinig winst te halen? Ja, wanneer sportwedstrijden zonder publiek moeten georganiseerd worden, vallen die lokale voordelen weg. Maar daarnaast is het gewoon sowieso heel moeilijk om juiste bedragen op die verschillende aspecten te plakken. En er zijn ook negatieve effecten. Cultuurtoeristen kunnen hun bezoek aan de stad afzeggen omdat ze geen luidruchtige voetbalfans willen zien. Of de elektrozaak en het fitnesscentrum moeten die dag sluiten omdat er niemand tot aan de deur raakt. Iemand kan ook toevallig in de stad van de sportwedstrijd zijn en geld uitgeven. Of je was van plan om een weekendje Antwerpen te boeken, maar je beslist dan om Antwerpen tijdens het weekend van de ronde te bezoeken. Misschien wordt het bezoek van die sportfan dan bij de extra inkomsten gerekend, terwijl hij of zij dat geld er toch ging spenderen. Je ziet het, niet zo simpel om de economische impact in geld uit te drukken. Het geld dat een stad in zo'n evenement investeert, kan ook niet meer naar iets anders gaan. Als een stad miljoenen betaalt om het EK voetbal te organiseren, kan dat sportbudget niet meer naar fietspaden, speelpleinen of zwembaden gaan. Want niet alle extra geld vloeit terug naar de stad of de regio. De inkomsten gaan vaak naar niet-lokale bedrijven en evenementenbureaus. En de dure rechten om te mogen organiseren gaan naar de buitenlandse organisatie. Bijvoorbeeld de Internationale Wielerunie bij een WK wielrennen of de Europese Voetbalbond bij een EK voetbal. Als econoom mag ik ook zeggen dat je niet alles zomaar kan omzetten in cijfers. De economische impactstudies zijn maar één deel van het verhaal. Er wordt daarbij geen rekening gehouden met de sociale en ecologische effecten. En die zijn ook belangrijk. Dat kan wel bij een immateriële kosten-batenanalyse. Over welke immateriële kosten en baten spreken we dan? Alles wat we niet in geld kunnen omzetten. Bijvoorbeeld meer files, verkeershinder, vandalisme en geluidsoverlast. Of de aanwezigheid van politie die intussen niet kan worden ingezet op een ander terrein. Dat zijn immateriële kosten. Maar er zijn ook immateriële baten. Wielrennen is razend populair in Vlaanderen, maar het is intussen een twintigtal jaar geleden dat het wereldkampioenschap nog in de bakermat van het wielrennen georganiseerd werd. Dit Vlaamse sportevenement, heel mooi gespreid over de steden Knokke-Heist, Brugge, Antwerpen en Leuven, brengt ook mensen samen en maakt hen bijvoorbeeld fier en gelukkig. Ook kan de internationale uitstraling van een regio erdoor verbeteren. Bij de start van de Tour de France in Brussel was de hoofdstad plots niet meer het terroristenhol, maar een bruisende historische stad. Op zich is zo'n evenement goede city marketing. Al zijn die baten moeilijk te meten en vaak slechts kortstondig. De feel-good gevoelens van de sportfans blijken vooral te pieken tijdens het sportevenement zelf. De uitdaging is om de baten te verduurzamen.
En dat kan als je hier als stad vooraf goed over nadenkt. In 2015 startte de Tour de France in Utrecht. Zij zijn erin geslaagd om inwoners die niet vaak fietsten via een breder Tour de Force-project in beweging te krijgen. Brussel daarentegen had geen plan op lange termijn en gooide enkele dagen voor de tourstart de putten in de autoweg rap dicht met asfalt. Brussel had beter de jaren voor de tourstart in veilige fietspaden kunnen investeren. Daar zouden de Brusselaars nog jarenlang plezier aan gehad hebben. Hetzelfde geldt voor heel veel Olympische stadia die vaak achteraf staan te vervallen. Het WK wegwielrennen in Vlaanderen had ook de intentie veel verder dan de wedstrijden op zich te gaan. Al heeft de coronapandemie de broodnodige aanloop deels verpest. Toch kan het WK in Vlaanderen nog een succes zijn als het later voor een versnelling zorgt op het vlak van fietsinfrastructuur en de regio internationaal toeristisch op de kaart zet. Dus, of een sportwedstrijd organiseren geld opbrengt, dat is, zelfs voor economen, niet altijd duidelijk. Daarvoor zou nog meer en niet enkel economisch onderzoek moeten worden gedaan. Maar kortstondig kan het alvast de inwoners en bezoekers verbinden en het imago van de stad verbeteren. En als de sportwedstrijd met innovatieve en duurzame investeringen versterkt wordt, wegen de voordelen nog jaren door. Dat zegt de wetenschap.